Pak een strookje aan de voorkant en verdeel die in 2 strengen. Draai de strengen rechtsom, alle 2 dezelfde kant op. Draai nu de onderste streng naar boven. Van de bovenkant pak je een klein strookje haar en die doe je bij de onderste streng. Ook aan de zijkant pak je een klein strookje haar, die gaat er overheen en ook die gaat naar de onderste streng. Twist alles samen weer allemaal dezelfde kant op. Allemaal naar rechts draaien. En dan draai je de onderste streng weer naar boven. Bij de onderste streng gaat een strookje haar van de bovenkant. En een plukje van de zijkant. Die gaat er overheen, ook naar de onderste streng toe. Blijf dit herhalen zolang als je dit zelf wil. Zorg ervoor dat de strengen mooi op de plek blijven zitten. Aan het einde blijf je de plukken twisten en draaien. En ditzelfde herhaal je ook aan de andere kant. Voor de krullen gebruik ik een krultang. Pak grove plukken haar en draai die om de krultang heen. Ik laat de klep open omdat ik wil dat dit grove krullen blijven. Ik kam de plukken door met mijn vingers. Om de strengen bij elkaar te houden, gebruik ik hier een schuifspeldje om ze vast te zetten. Ik pak een klein plukje van de twist en ik schuif hem over de hoofdhuid naar beneden. Datzelfde doe ik ook aan de andere kant. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!